Er zingen in de Mattheüs 2 koren. Koor 1, het wetende volk, de gelovigen. Koor 2, het volk dat niet weet. En elk koor heeft een eigen orkest. Orkest 1 en orkest 2. En zijn eigen solisten. En in het openingskoor hoor je al hoe het zal aflopen. Een lijdensweg. Laten we dat niet op het paasfeest doen. Dat geeft alleen maar oproer onder het volk. Ja, niet auf das Fest. Niet auf das Fest. Oh, een paaslammetje. Waar zullen we het doen? Wo, do, wo. Hij vertelt hun wat de profeten geschreven hebben. En wat geschreven staat, moet gebeuren. Nu komt een belangrijk koraal, het kernkoraal. Deze nacht nog voordat de haan kraait, zou je mij 3 maal verloochend hebben. Eer de haan kräht, wirst du mich 3 Mal verleugnen. Heb medelijden, mijn God, met mijn tranen. Erbarme dich. Papam, de beul gaat maar door. Dit akkoord